6 dagen wordt er genoten van de kermis. De familiedag op zondag was gelukkig voor iedereen geen herhaling van het vorig jaar. Nee, dat klopt. Vorig jaar zijn wij ook weggewaaid en ook weggespoeld. Ja, er was helemaal niemand. De hele dag niet. Nee. En wat heeft dat voor consequenties voor jullie zo'n dag? Ja, die dag ben je kwijt. Dus dan loop je toch inkomsten mis. En die haal je ook niet meer in. Belangrijke dag zeg maar voor ons. Dus dat je ook buiten publiek krijgt naar de kermis toe zeg maar. Dus. Ja, het was echt verschrikkelijk. Vorig jaar hadden we heel veel regen deze dag. En hebben we ook heel slechte middag gehad. En heel slechte omzet kunnen draaien ook. Dat moeten wij niet hebben op zo'n kermis als dit. En we zijn iedere dag zijn we toch wel onze omzet nodig. En dan als je op de zondagmiddag, ook nog eigenlijk de beste dag wat er is, ook nog helemaal verregenen, dat doet pijn, dat is jammer, zonde. Maar goed, we hebben nu de weergoden mee. Het komt nu goed. Wat maakt de Venrayse kermis zo aantrekkelijk voor jullie? Gezelligheid ook. Ja. Alles rondomheen, laat maar zeggen. Ja. Ik kom hier al heel veel jaren. Ik weet niet precies, maar ik schat zo, jaren 15, 16 zoiets. Ik kom graag naar de mooie provincie Limburg. En Venray is altijd een hele leuke kermis. Ja, vergelijk dus met andere steden in de top 10, top 25. Ja, kijk, Tilburg heeft de naam natuurlijk. Maar van Limburg is Weert is eigenlijk wel de nummer 1. En dan staat zeker Venray op de tweede plek. En wat maakt de kermis in Venray zo bijzonder? Het publiek. Het publiek dat spaart ook echt voor de kermis. Ze komen ook echt naar de kermis toe omdat ze de hele gezinnen komen. Opa en oma's mee en allemaal. Ja, dit wordt wel geleefd. En ja, het is een typische Limburgse kermis voor de hele familie. Ja, zeker. Ja, dat is de leukste dag om te gaan. Het leukste voor de kinderen in ieder geval om te gaan. Dan is het rustig, dan is het leuk. Dus wij gaan graag op zondag. Wat maakt de Venrayse kermis zo bijzonder voor jullie? Ja, wat maakt het? Wij komen er al van kleins af aan. Dus voor ons is het elk jaar vast een prik. En nou voor de kinderen. En de grote kermisfan, ja. De jongens die kunnen niet wachten om naar de kermis te gaan. Dus wij mogen ook niet op vakantie als het kermis is. Wat vind jij de leukste attractie? Ja, zeg eens. op de trampoline? Ja. En wat vind je er zo leuk aan? Dat je hoog kunt. Oh, ben je ook over de kop geweest? Nee. Nee? Niet gelukt, hè? Niet gelukt. De Magic Jump is wel een attractie die... Ja, die wordt wel goed bezocht. Ja, de kinderen zijn allemaal vrolijk en ja, die kunnen de energie kwijt. Ja, er zijn de ouders ook weer blij, daar worden de kinderen weer rustig van. Dus ja. En de bootjesmolen is dé attractie voor de kinderen, toch? Ja. Hij is van 1910. En ja, omdat het echt water in zit natuurlijk. Plus de bal met een vlos. Ja, dat is altijd een succes. En de kapitein heeft altijd interactie met de kinderen. Ja, dat klopt. Maar ja, ik geniet zo van mijn werk. En ik geniet zo van de kinderen. Ik vind het gewoon prachtig om te doen. En hoe ziet het de komende dagen? Want het is, ja, volgens mij de weersvoorspellingen zijn nog goed. Ik denk dat we dit jaar een hele goede kermis gaan draaien. Ook qua weer. De weersvoorspellingen zijn gewoon heel goed. En ja, zo moeten wij het hebben, de hele zomer eigenlijk. Als het zo weer blijft als nu, dan wordt het wel druk. Ja. De temperatuur is ook goed, dus het hoeft geen 30 graden bij ons te zijn, want dat is ook weer niet goed. Het is goede temperatuur.